En nu heeft meester het verhaal uitgezocht van een dodo. En een dodo was wat een gek dier, maar ja, het is raar maar waar, hè, dat thema. Dus we gaan even op de Ljouter basisschool, de kinderkoepel, stiet stagiair Volkert van der Ploeg joet van de klasse. Als man is hij een uitzondering op de onderwijzersopleiding. Bij de pabo's van Stenden en de NHL is 70% van de studenten vrouw. Landelijk is het nog slimmer, daar gaat het om zo'n 80%. Maar dat had Volkert net zien houden om toch te kiezen voor een toekomst in het onderwijs. Om te zien van, hey, van al iets of on, dat ze wat mooi aan kist. Om dan toch letten tot een echte carrière, tot ze kleer te maken voor de maatschappij. Gewoon, dat ze mij draaien kennen. Ja, dat is gewoon super. Die woorden klinken minister van Onderwijs Jet Bussemaker als muziek in de eren. Zij hield het start zijn voor de campagne Veel meer meester. Dat het van belang is dat jonge kinderen mannen en vrouwen ontmoeten. Dat mannen en vrouwen ook vaak op een andere manier lesgeven. Jongens zich ook moeten kunnen identificeren met degene die voor de klas staat. En zo'n campagne, helpt het nou daadwerkelijk om meer meesters voor de klas te krijgen? Ik denk het wel, want deze campagne is echt van onderop gekomen door 3 pabo's die al aan de slag zijn gegaan om meer mannen te werven, om hun onderwijsprogramma's daarop af te stemmen. Zo beziet je Ljouter pabo's bij gelijk om studenten meer vrijheid aan bij de invulling van opdrachten. Nevens de opleidings wordt dat benammen toch malje waarderen. En in de klasse van Volkert zitten ze daar nou echt te wachten op meer masters? Of gaan ze toch liever een juf? Als zelf een jongen ben, dan ga ik het liever als het een jongen als het, meester haast net dat de juf net erg is. Nou, eigenlijk allebei, want ze zijn allebei wel aardig en je leert er ook wel van.